Op het voormalige Rio Vaalstaalterrein is men begonnen met de inrichting van een tijdelijk parkeerterrein om de verloren parkeerplaats op het Bleekveld op te vangen. Door de bouwwerkzaamheden bij de Westluidense Poort zijn daar ongeveer 100 parkeerplaatsen verloren gegaan. De aanleg van de parkeerplaats op het Vaalstaalterrein kost 145.000 euro en kan worden gedekt uit het parkeerfonds.